Mensen die honden slaan, moeten ermee stoppen. En mensen die honden aan een paal vastmaken, moeten ermee stoppen. Mag niet gebeuren. Oké, hoe heten jullie en waar komen jullie vandaan? Ik ben Lizzie en ik kom uit Breskens. Ik ben Alicia en kom uit Breskens. En jullie zijn vandaag op school geweest. Hoe was het op school? Leuk. Leuk. En hier in Breskens hangen er op verschillende plaatsen briefjes. Die hebben jullie opgehangen. En waar gaat het over? Over honden. En wat is er met die honden? Wij willen niet dat mensen honden slaan en dat ze zich vastbinden. Dat honden vastgebonden worden. Maar je mag, als je de winkel ingaat, dan mag je toch wel de hond even vastleggen? Ja, dat mag dan wel, maar niet als je iets gaat doen en dat de honden dan gewoon bij je kunnen blijven. Niet dat je ze dan vastbindt en weggaat. En wat hebben jullie dan gedaan? Wij hebben briefjes geschreven en dan hebben we ze gekopieerd en dan later opgehangen. Kan je even een briefje laten zien? En het is de bedoeling dat de mensen hun handtekening erop zetten of een streepje erop zetten? Ze mogen een streepje of een kruisje erop zetten. En dat streepje of dat kruisje, dat betekent dan dat ze het met jullie eens zijn? Ja. En dat ze geen honden willen, dat ze niet willen dat er honden mishandeld worden? Ja. Hoe zijn jullie op dat idee gekomen? Nou, ik zie het best wel vaak op tv. Dat mensen slecht met dieren omgaan? Ja. En toen dacht je van, ja, daar moet ik iets tegen doen? Ja. En ben jij het daarmee eens? Ja, ik had het wel een paar keer eigenlijk in het echt gezien. Dus toen dacht ik ook, ik moet er wat aan doen. En toen, even later was ik het vergeten. En toen kwamen we samen weer terug op het idee. Oké, nu komen jullie op televisie, dus dan zou je ook een oproep kunnen doen op televisie. We hopen dat jullie goed voor de dieren zorgen, want anders vinden we dat niet leuk en dan worden we boos. Ik hoop dat jullie goed voor je eigen dieren zorgt. Dankjewel voor het interview.